Wij hebben hier in deze loods een chemisch laboratorium aangetroffen. En dat doet dus vermoeden dat er harddrugs geproduceerd wordt. Vannacht weer een inval en dat biedt te danken aan een oplettende burger die hier voorbij kwam en die zeggen wat mensen bij deze loods. En dat vertrouwde er net. Het wierde meldde bekend dat je in het verliezen al een keer een kwekerij, drugskwekerij, een herkwekerij had zitten. En hier zoiets zei, het klopt net, ik bel de politie. En dan voordat mijn collega's er wieren, wie de twee mannen uitnaaid en koer er een van de man volg je. En zodanig de collega's bijpraten waar zijn positie weer. En daar hebben we een van de beide mannen aangehouden. En de andere man hier is verstopt aan de wetterkant hier achter de loods. En daarbij gaat het om een 34 en een 39 hier man uit Den Haag. Nou ja, toen mijn collega's hier ter plaatse kwamen om te zeggen van hey, waarom voor die mensen geen die fut. Ja, toen die bleken dat het hier nogal roekte naar een chemische vreemde lucht. Nou, toen hier is ook iets van hey, dan gaan wij naar de binnen, dan komen ze specialisten die echt specialiseren binnen in de ontmanteling van chemische drugslaboratoria. Die hebben het onderzoek in en het was op dat moment redelijk stabiel. En zaten we handen in ze besluiten om te zeggen van hey, bij die licht is het beter zicht. En dan gaan we dan het spul ontmantelen en dan gaan we onderzoeken met wat voor chemicaliën we precies van de wan hebben. Nou ja, er binnen verschillende chemicaliën. Het is net duidelijk wat voor chemicaliën. Dus daar houden we gewoon rekening mee dat het gevaarlijk is. En ja, dan zetten we heen. Beter te volle, maar veiligheid. Dan dat straks een paar collega's delvallen omdat er een chemische stof is die ze bedwelmt of skeert daar brengt.